Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En we hebben uitgenodigd en is ook gekomen burgemeester Jan Lonink van Terneuzen. Welkom. Ja, graag gedaan. Ook leuk om zo Vlaanderen is één gebied met 3 gemeenten. Heel verschillend van karakter. Leuk om te doen. Ja, nou je bent nu de gast bij RTV Scheldemond in het programma Scheldemondig. Jan, waar ben je geboren? Ja, ik ben geboren in Markelo. Dat is een kleine plaats in Twente. Een beetje misschien wel vergelijkbaar met Oostburg qua omvang. Tussen Deventer en Hengelo in aan de rand van Twente. En gestudeerd, welke richting? Gestudeerd in Rotterdam. Eerst in HBS in Lochem, was toen nog HBS. Oh ja, HBS. Ja, en toen Erasmus Universiteit in Rotterdam, bedrijfseconomie. En daarna? Nou, toen heb ik een paar jaar gewerkt in het ondernemersonderwijs. En toen ben ik hoofd economische zaken geworden van de gemeente Almelo. Onderzoek statistiek economische zaken heet dat nog. Interessant is nog wel dat die afdeling statistiek is later met de afdeling statistiek van de Enschede, is nu INO Research. Die allerlei onderzoeken doet naar de politiek. Ja. En toen was ik al politiek actief. Ik was voorzitter van de Partij van de Arbeid Overijssel. En toen ben ik in 1987 in de Tweede Kamer gekomen als opvolger van Wim Meijer. En nou, daar heb ik tot 1994 gezeten. Dus, ja, en ook gewerkt. En toen kwam er een grote vernieuwing onder leiding van Felix Rottenberg. En ja, toen ben ik andere dingen gaan doen. En welke andere dingen waren dat? Nou, ik heb eerst voor een organisatieadviesbureau gewerkt, Interprojectgroep in Amersfoort, IPG. Daar heb ik onder andere het project Stadswachten opgezet. Dat is werkloze mensen opgeleid. En een heel project wat nu eigenlijk allemaal de BOA's zijn en de handhavers. Ja. Maar op een gegeven moment heb ik ook voor de Verenigde Naties, de UNHCR, vluchtelingenorganisatie, gewerkt in onder andere El Salvador, in het Midden-Oosten. Dat was wel heel spannend. In de Palestijnse gebieden en in Tanzania. Dat is een hele leuke periode geweest, maar toen was er ook in mijn relatie wat aan de hand. Want de Tweede Kamer is niet goed als je lang weg bent. Mijn eerste relatie is toen een stuk gelopen. Okay. Nou, en toen, op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje van Relis ter Beek. Ex-minister, maar toen commissaris van de koningin was er toen nog, in Drenthe. Die zegt, Jan, er is hier een gemeente, dat is op weg naar de herindeling. Norg, Roden, Pijzen, daar wordt gemeente Noordenveld. En daar heb ik een waarnemend burgemeester nodig, omdat de burgemeester weggaat. En daar zijn wat problemen. Daar staat ook het plaatsje Veenhuizen in. Nou ja. En dat is een rijksgebied en het moet naar de gemeente over. Nou, en wil je dat doen? En toen zei ik, ja, maar hoe lang bedenktijd heb ik? Hij zegt, ja, 3 uur, want anders bel ik de volgende op mijn reisje. Het is een waarnemer en je moet eigenlijk onmiddellijk kunnen beginnen. En welke rol was dat dan? Als burgemeester. Waarnemend burgemeester. Van Norg heette dat. Net, ja, en dat wordt nu de gemeente Noordenveld, tussen Assen en Groningen. Ja. Toen heb ik even getwijfeld. Toen dacht ik, ja, ik ben een doener. En ik dacht, ja, mooie 60-jarige huwelijken. Maar dat vond ik zo leuk, dat ik na 1 à 2 jaar, of 2 jaar ben ik daar bijna geweest. En toen zei men elders, tussen die commissaris, zo ging dat toen nog, zou je mee willen doen in andere plekken? Toen heb ik SAS van Gent, omdat ik dat een dynamisch gebied vond. En waarom specifiek SAS van Gent, behalve dat het dynamisch gebied was? Had je nog andere reden om hier... Nou, ik had wel de reden, dat had met privé te maken, om te zeggen van ik wil in een ander gebied gewoon starten is. Oh ja. Ik hield er toch wel van, best wel wat avontuurlijk aangelegd. Ik had ook overal gekeken. Maar ik dacht, het moet wel iets zijn waar wat gebeurt. Oh ja. Maar na een jaar SAS van Gent, toen vroeg de commissaris, wil je ook waarnemend burgemeester van Axel worden? Dat heb ik toen samen gedaan, even, een periode. Maar toen zagen we al snel, en toen dacht ik, ja, dat ligt allemaal aan het kanaal Gent-Terneuzen. Hele grote bedrijven, Dow, Yara, Cargill. En eigenlijk hadden we in die kleine gemeente nauwelijks ambtenaren die op gelijk niveau konden praten, bij wijze van spreken, met die bedrijven, met vergunningen. En toen hebben we het initiatief genomen vanuit Axel en SAS om Terneuzen te vragen. De kleintjes vragen de grote. Ja. Zouden we niet 1 gemeente? Dat is goed voor het gebied. Dat heeft er wel ingehakt toen even. Ja, ik weet het, ja. Want de grote gemeenten vonden zich toen nog in het gebied Oostburg, Hulst en Terneuzen. Ja.
En toen zei Oostburg en Hulst, wat doen jullie toch? Want nu moeten wij ook waarschijnlijk. Ja. Nou, toen is Hulst met Hontenissen. Ja. En ik herinner me nog wel dat ze in de gemeenteraad van Sluis, toen daar zeiden, ja, dat is die man die gezorgd heeft dat wij van Sluis met Oostburg samen moeten. Ja, klopt, ja. Wel spannend. Ja. Maar goed voor het gebied, denk ik. Ik denk het ook, ja. En toen ben je burgemeester van Terneuzen geworden? Nee, niet direct. Nee, maar... Want ik dacht, en toen had ik ook een beetje een moeilijke affaire met de provincie over een outletcentrum dat we bij Stad van Gent wilden. Ja. Maar toen kwam Zeeland een beetje naar voren met de verschillen, want plotseling zei Hulst, wij willen dat ook. En Goes zei, wij willen dat ook. En toen zei de provinciebestuur, dat gaan we niet toestaan. En dat is achteraf een gemiste kans, want outletcentrums heb je bij Lelystad, bij Roermond en ook nog één bij Roosendaal, die is wat minder. Weet ik, ja. Dat is een buitengewoon groot succes geworden, maar dat had ook in Stad van Gent kunnen zitten, met name gericht op de Belgen. Dan heb je 5 miljoen inwoners. Dus ik ben wel ontwikkelingsgericht om nieuwe dingen te proberen. SAS had ook een nieuwe impuls nodig, maar de hele regio. En nou, toen dacht ik, ja, ze zullen de burgemeester van SAS wel niet benoemen in Terneuzen. Dus ik had een nieuwe drive. En toen ben ik in Rijsselholten, dat is in mijn geboortegebied. Dus je bent weer even teruggegaan? Ja, vroegen ze. En toen hebben ze toch gevraagd, wil je meedoen in de nieuwe gemeente Terneuzen? Dat heb ik gedaan. En door 2,5 jaar was ik weer terug in de gemeente Terneuzen. En waar ik ondertussen overigens ook die had ik daarvoor in mijn stadsperiode keren, Aniek, die uit Hoofdplaat komt. Dus dat was een extra leuke reden, ook voor haar, want die was ook uiteindelijk naar Twente gekomen. Okay, dat beviel heel goed. Ja. Maar goed, ze was ook wel weer blij, denk ik, om hier te zijn. Dus in 2003 ben je burgemeester geworden. En jullie hebben prachtige foto's opgestuurd. Zullen we daar eens even naar kijken? Ja, dat... en laten we dat even doen, hè? Ja. Oké, hier komt de eerste. Licht maar even toe als je wilt. Ja, dit is de 3 gemeenten, een strategische visie. We hebben ook op vraag van Zorgzaam, Douw en North Seaport nu, die zeiden van, ja, willen wij een aantrekkelijk woongebied worden? Gisteravond heb ik nog gehoord bijvoorbeeld dat je zegt, Jara, bij ons gaan komend jaar 100 mensen hebben we nodig. Want er vertrekken heel veel mensen, we hebben heel veel mensen op leeftijd en vooral mensen op mbo en hbo niveau. Ja. Mensen op universitair niveau, die komen wel. Die gaan naar Douw, wetenschappelijk, die vinden dat uitdaging en die gaan nu wonen of in onze gemeente, of in Hulsluis, of in Gent, of in Middelburg. Wij willen een visie op dit gebied, dat we niet alleen aantrekkelijk zijn als werkgebied, we aantrekkelijk blijven als werkgebied, maar dat we ook een aantrekkelijk woongebied blijven met goede voorzieningen. Goed onderwijs, goede gezondheidszorg, goede culturele voorzieningen. Want mensen kiezen niet meer alleen tegenwoordig een werkplek, maar ook een plek waar ze willen wonen en leven. Nou, en daar hebben we dus met z'n drieën nu, en die komt de komende maanden naar buiten toe. De gemeenteraden gaan er nu over praten, waarin we zeggen we willen aantrekkelijk woonklimaat, moet meer nieuwbouw komen. Voor nieuwe groepen, voor jonge groepen, voor eigen inwoners is overal een discussie. De provincie zit ons daar wat dwars. Ja. Niet alleen appartementen, maar ook huizen voor jongeren. De prijzen worden onbetaalbaar, ook mede doordat er een grote vraag is. Ja, zo heb ik ook gevraagd van, nou, wat is de kenmerkende foto om naar onze zuiderburen te kijken? De grenspaal. Nou, ja. Wat roept dit bij jou op? Als er iets is, dit is de grenspaal, maar wij willen als 3 gemeenten de grens weg. Ja. Er was 1 vervelend moment het afgelopen jaar in corona, dat de Belgen plotseling betonblokken op de overgang hadden gezet. Hoe hebben we het nu? Het is geen 1918, het is geen Eerste Wereldoorlog. Wij willen die grens slechten. Toen hebben we initiatief genomen om te zeggen, met de ministers van België en Nederland zijn we in Baarle het toch bij elkaar geweest. Oh ja. Wat er ook gebeurt, die grens gaat niet meer dicht. Nee. We hebben nog wel een verschillend beleid. Ja. Nou, ja, en dan de SAS van Gent, hè? Ja. Ik heb natuurlijk ook al een paar ludieke dingen gevraagd. Beter Kopstad. Ja, vertel. Hoe is jouw gevoel met carnaval? Nou, ik ben vanaf die tijd elke jaar in carnaval geweest. Zelfs de 3 jaar dat ik in Rijsselholten zat, ben ik teruggekomen om carnaval te vieren. En Rijssen is nogal een christelijke gemeente. Ja, ik weet het, ja. Met SGP, ChristenUnie. Ja. En dan ging ik op maandag naar het carnaval in Sas. Ja. Maar dan dinsdagsmorgens heb je altijd BMW. Dus ook nogal. Ik heb ook de stadsomroep van Huls ben ik. En ik heb ook iemand gesproken dat je wel eens een keer in Huls terechtgekomen bent. Zeker, dat komt zo. Maar
En toen die 1 jaar aan carnaval weer, wilde ik toch 's morgens op 9 uur weer in Rijssen zijn. Dus 3 uur rijden. Maar ja, toen moest ik met de boot overheen bij Vlissingen, Breskens. Was ik zo ziek van de drank van de vorige dag dat ik overgegeven heb. Maar ik heb wel vastgesteld dat we een keer met een auto naar Hulst zijn geweest om carnaval te vieren. Okay. En ja, dat was de grote tegenvaller. Want SAS vinden ze dat ze daar het beste carnaval vieren. En in Hulst ook. En in Hulst ook. En dat moet vooral zo blijven. Moet vooral zo blijven. Ja. Nou, dit is hier Amsalve. Ja, dit is Amsalve. Dit is met Diederik Samsom. En dit ging over duurzaamheid. Die is nu de rechterhand van Timmermans in Brussel over de Green Deal. De toekomst, de waterstofeconomie. Dat is ook de toekomst voor onze regio. Dat worden de grondstoffen voor Dow straks en voor Yara. En, nou ja, dat is de toekomst. En Diederik Samsom had wel voordelen. Hij was ook een voorzitter van de Raad van Commissarissen van North Seaport. Maar dat kan nu niet meer. Nou, nee. En dit is ja, uniek met het koningspaar. Ja. En het koningspaar van België en de premier op 31 augustus 2018. De start van 75 jaar vrijheid voor heel Nederland. Ja. En dat was in Terneuzen op de Scheldekade. Groots gevierd. En dat zouden 5 grote evenementen. En toen kwam corona. Ja. Maar dit is werkelijk uniek. Was Zeeuws-Vlaanderen op zijn best. Ja. Dat zou ik zeggen. Ja, helemaal goed. Ja, leuk. Ja. De volgende. Ja, en dit is met de commissaris van de Koning en de minister van Infrastructuur. En daar hebben we, dit was de toast toen het besluit was genomen om de nieuwe zeesluis, ja, dan mag het niet zeesluis heten. Dat heeft met Europese subsidies te maken. Het heet dus Nieuwe Sluis, Terneuzen. Is nieuwe officieel sluis voor de binnenvaart. En nou, in die tijd is er natuurlijk veel in de infrastructuur gebeurd. En in de 60 en de 62 zijn in de afgelopen 10 jaar gevormd. De tunnel van Sluiskil, ook een oplossing voor West- en Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Ah, ja. Voor de verbinding en ook voor de verbinding Gent naar het noorden, zeg maar. En we hebben de minister veel op bezoek gehad. En er zijn belangrijke dingen gebeurd. De nieuwe sluis en het nieuwe havenbedrijf. Ja, dat is de toekomst van deze gebied. Dat zijn investeringen van miljarden. Ja, maar ik hoor jou vaak zeggen, de jeugd heeft de toekomst, hè? Ja, kijk, en daarom moet je er ook een boterhammetje voor smeren. Ja, je bent niet alleen burgemeester met waar ga je naartoe met het gebied, maar je bent ook burgervader. Of burgermoeder, zoals Marga. En wat is dit, Jan? En dit was een dag, dat was fantastisch. Er kwam de school, die hadden allemaal tekeningen gemaakt, in verband met Koningsdag ook. En dat is leuk. En die hadden ook allemaal brilletjes gemaakt voor de burgemeester. En daar was een ontbijt om samen in het gemeentehuis, dat net in een beetje renovatie was. Dat zie je nog aan de stoeptegels erachter. Ja. En ik heb, dit was ik denk de gereformeerde school, vanuit Agem Brugschool uit Terneuzen. Die uiteraard keurig allemaal in het gelid en netjes en... nadat we gebeden hadden, hebben we een boterhammetje gesmeerd. En dat is voor mij. Ja. Nou ja, ik heb ook gevraagd natuurlijk van het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Tuurlijk. Ja, daar hebben we elkaar natuurlijk ook vaak gezien. En hier ook een mooie foto. Nou, we hebben een paar culturele parels. We hebben natuurlijk de Dullaat in Hulst. En we hebben hier het Ledeltheater in Oostburg. En het Scheldetheater. Ja. En een beetje... Maar daarnaast ook het Festival Zeeuws-Vlaanderen Klassieke Muziek en het Filmfestival. Ja. Dat is enige tijd geleden gestart. Naast Vlissingen hebben we daar ook, zeg maar, Terneuzen. En daar hebben we 1 keer per jaar. En daar hebben we ook zelfs de film Weg van Jou. Ja. De première was in Tuschinski in Amsterdam met elkaar. Ja. Nou, dit is nog met de oud-commissaris van de koning, Wim van Gelder. Dat was dus in 2003? Ja, dat moet in 2003 geweest zijn. Nou, kijk eens, in 2003, nou zitten we 18 jaar verder. En heel de revue komt voorbij, hè? Zonder bril nog, een beetje meer kilo's. En Wim van Gelder zie ik nog wel eens. Dat is al de commissaris. Ja, nu zit Han Polman, die zit daar weer 6 jaar. Daarvoor zat er Carla Pijs. Zeg maar de beetje grande dame. Met uitstraling. En Wim van Gelder, die nu in de Achterhoek woont, in Winterswijk. Okay. En nog wel vaak in Zeeland is. Ja. Maar nooit een echte Zeeuw is geworden. En ja, ik word dat ook nooit, want ik ben een Tukker, ik ben een Twent. Maar ik voel me erg thuis in Zeeland. Ja. Dus ik blijf hier ook. En nou ja, goed, en dat is...
ja, Wim van Gelder had nooit dat gevoel. Dat is altijd een beetje een Amsterdammer gebleven. Ja. In Zeeland. Ja. Ja. Can someone mention you are all alone? I could feel the trouble coursing through your veins. Now I know it's got a hold. Just a phone call left unanswered had me sparking now. These cigarettes won't stop me wondering where you are. Don't let go. Keep a hold. If you look into the distance, there's a house upon the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to feel like grace, cause we've all made mistakes. If you've lost your way, yeah, I will leave the light on. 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 Tell me what's been happening, what's been on your mind. Lately you've been searching for a darker place to hide. That's alright. But if you carry on abusing, you'll be robbed from us. I refuse to lose another friend to drugs. Just come home. Don't let go. If you look into the distance, there's a house upon the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to feel our grace, cause we've all made mistakes. If you've lost your way, I will leave the light on. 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 If you look into the distance, there's a house upon the hill, guiding like a lighthouse. It's a place where you'll be safe to be like grace. And if you lost your way, if you lost your way, well, I will leave the light on. I will leave the light on. 'Cause I will leave the light on. Nou Jan, schitterende film hè? Ja, dus echt, dat is ook de dynamiek. We beseffen ons denk ik niet voldoende dat we echt een toegangspoort zijn met dit gebied, deze regio, voor West-Europa. Voor Europa, voor 350 miljoen mensen die erachter wonen. Dus Rotterdam is dat, dus Antwerpen uiteraard. Maar dat is ook Vlissingen, Terneuzen en ook Breskens natuurlijk in zekere zin, maar anders voor toeristen. Daar komen al die goederen binnen uit heel de wereld. En wij liggen als delta eigenlijk tussen Rotterdam, Antwerpen en Zeebrugge. Zelfs Lille, Parijs kun je zeggen. En dat geeft een geweldige dynamiek, logistiek. Ook geweldige toekomst. Bijvoorbeeld het kanaal Gent-Terneuzen wordt de Seine-Schelde-verbinding. 3 grote internationale corridors eindigen daar en beginnen naar Zuid-Europa. Gisteren zelfs gesproken, want er gaat 2 keer per week een trein van Gent naar China met goederen. Dat betekent dat dit gebied ook naar de toekomst toe een echt grote potentie heeft. En het heeft ook potentie dat we de stroom van de Noordzee, die komt aan land straks, of in Borselen, maar ook deels via een 360 kV-kabel heet dat, daar naar Zeeuws-Vlaanderen. En dan kan de industrie zich vergroenen, zoals dat heet. Die gaan geen olie meer gebruiken als grondstof, maar die gaan waterstof gebruiken. Want je kunt elektriciteit omzetten naar waterstof. En dat is de grote toekomst. Dan wordt het gebied ook schoner en duurzamer van. Ja. Maar geeft ook tot in lengte van jaren zekerheid dat die grote bedrijven in ons gebied blijven. Ja. Nou, behalve gewerkt wordt er natuurlijk ook volop gefeest.
Ja, vertel, wat is dit jouw gemoedstoestand als je dit ziet? Mooier kon je het niet vinden. Nee. Natuurlijk, 75 jaar vrijheid voor heel Nederland. Was best aardig. De provincie had dat met het Nationaal Comité afgesproken. We startten in Terneuzen. Daar was iedereen jaloers op, moet ik wel zeggen, overal. Maar dat had ook te maken met onze boulevard, met de ruimte die je had en het feit dat het belangrijk was dat de vliegtuigen langs konden komen en dat een zeevloot van de NAVO, internationale zeevloot, langs kon varen. Ja. En dat je daar goed zicht op hebt. En ruimte en ook veilig. Ja. Dat was belangrijk, maar het was wel de grootste klus om te organiseren, denk ik. Dat geloof ik, ja. Met ongelooflijk veel genodigden. Ja. Nou ja, en je ziet natuurlijk de hele tijd mooie foto's, maar hier zie je mezelf. Dat mag toch? Ik moest natuurlijk langzamerhand ook een beetje hobby ontwikkelen. Ja. En ik ben al een keer met Mark Nedermans, de fotograaf uit Ja, Terneuzen, natuurlijk, een week op cursus geweest in Zuid-Frankrijk, waar hij op een boerderij doet dat. En dat ga ik in eind augustus, begin september weer doen. Oh, dus de agenda is al goed gevuld. Ja, nou een heleboel mensen denken, iedereen maakt tegenwoordig foto's met zijn mobieltje en zo. Maar goed, het is ook leuk om dat samen met een groep te doen. Ja. Dus dan maken we foto's en dan kijken we 's avonds terug en dan praten we over. Ja. Ja. Nou ja. Nou, dit is natuurlijk heel bijzonder. Dit is de Boor. En dat is fantastisch met Han Polman, de commissaris van de Koning. Maar dat was voor de Sluiskiltunnel. Dat was eigenlijk het stukje werk dat na de Westerschelde-tunnel nog nodig was om onder het kanaal door te gaan. En nu zijn we eraan gewend, maar het is voor iedereen denk ik een zegen. De verbindingen in Oost en West zijn goed. En ja, dat is dan de opening van een boog waar tegenwoordig allerlei mensen op afkomen. Eigenlijk is dat gewoon... Het is een kunstwerk, maar het is gewoon een tunnelelement dat geverfd is. En daar gaan mensen loops in maken en dat soort zaken. Maar het is eigenlijk heel eenvoudig, maar toch ook een markant punt. Ja. En dat vind ik wel eens lastig in het gebied. Want ik vind dat we meer trots moeten zijn en dat ook mogen uitstralen. En dat moet je soms met kunstwerken laten zien. Ja, en dat was ook 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja. 4 op Zeeuws-Vlaanderen. 4 op Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En net aan bijvoorbeeld 75 jaar vrijheid is ook de opdracht, hebben Jan Lievens en ook Nienke van de Ploeg hard aan gewerkt, om ook een film. Die is nog steeds niet echt uit, maar over de slag om de Schelde. En dat is de duurste film ooit in Nederland gemaakt. Okay. Maar ook van ons gebied uit gepromoot. Ja. Nou, en die zal echt, en zo komt er ook binnenkort een beeld bijvoorbeeld van de Polen die naast de Canadezen ons gebied bevrijd hebben in de Grieten. En toen zei de Poolse ambassadeur dat jullie niet meer trots zijn. Die slag om de Schelde. Dat is belangrijker dan Marketkade wat bij Arnhem mislukt is. Ja, klopt. Daardoor is West-Europa bevrijd. Nou, dat is vanuit ons gebied geboren. Koningin Wilhelmina is aan land gekomen in Ede. En in Nederland voor de eerste stap. Nou, dat willen we laten zien. Dat is belangrijk. Je moet de historie laten zien, maar je moet ook een toekomst opbouwen. Ja, natuurlijk. En de toekomst, want daar kunnen we het mee besluiten, denk ik. Ik nodig jou bij deze uit om na 1 mei een keer in mijn eentje op pad te gaan. Van RTV Scheldemond. En dan gaat Jan Loning aan Jan Rubbens uitleggen de Staats-Spaanse linies vanuit Filipijnen helemaal naar West-Vlaanderen. Geweldig. Dat is een van, ja, dat gaan we doen. Okay. Dat zijn mijn eerste 4 auto's zijn eentjes geweest. Een donkerrooie en een oranje-witte. En de vering is altijd in orde. En als de klaplakjes het nog doen, heb je frisse lucht heb je altijd in die auto's. Zou je nog een keer willen rijden? Ja, de klutsen, dat kan nog. We zijn vorig jaar met alle burgemeesters samen. Dat was alweer 2 jaar geleden. Hadden we burgemeestersdag, doen we 1 keer met partners. Dat was in Borselen, in de Zak van Beverland. Zijn we rond gaan rijden met oude eentjes. Door de bocht. Je gaat helemaal mee. Fantastisch. Ja. Nou, eigenlijk is dat symbolisch voor je leven. Dat jij echt gegolfd hebt. Ja. Op allerlei levensgebeuren. Ja. Nou. Maar ik hoop nog veel te doen. Ik blijf in Zeeuws-Vlaanderen wonen. Okay. Vragen mensen ook veel. Ja. En, kun je nog iets van die plannen toelichten? Dat je zegt van... Nee, nou, bij een filmfestival... misschien wat bij cultuur, het Park en Bes in Terneuzen. Voorlopig neem ik even niks aan, heb ik gezegd. Ik moet even een paar maanden, want het afgelopen jaar was in het kader van de veiligheidsregio voorzitter.
Dat was misschien wel het zwaarste jaar. Ja. Ook bijzonder dat dat allemaal kon, maar het heeft ook wel veel energie gekost. Ja, En natuurlijk. ik zie er wel naar uit, maar ik zal een hoop gaan missen, want ik mis contact met de mensen. Maar goed, dat kun je ook weer opnieuw opbouwen. Tuurlijk. Dus met anderen in het sociale leven, want dat heb ik wel verwaarloosd. Ja, goed. Nou, hartelijk dank Ja. dat je gekomen bent en ook voor deze toelichting. Ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, ja, dat was het dan, de aflevering van Jan Lonik. Ik heb ervan genoten in ieder geval. En veel kijkplezier. Ook kun je de herhaling zien natuurlijk.